De muurschildering op het Vogelplein begint steeds meer vorm te krijgen. Eind oktober is kunstenares Nina Valkhoff gestart met het schilderen van de gevels rondom de winkels en de zijkant van het gebouw. Ja, het was natuurlijk een beetje een inkoppertje om dan mooie vogels te maken voor in de vogelbuurt. Dus daar hebben we voor gekozen. En gecombineerd met mooie planten. Dus echt om een beetje die vergroening te laten zien ook. Ik werk eigenlijk altijd met elementen uit de natuur. Dus ik kies vaak voor dieren in combinatie met bloemen en planten. Dus het is eigenlijk gewoon een beetje mijn stijl, hoe ik schilder. En er is al een groot deel af. Heb je al veel reacties erop gekregen? Ja, hele leuke reacties. Op het plein natuurlijk zijn er heel veel mensen de hele dag. En we staan hier iets rustiger. Maar hier rijden dan weer veel auto's voorbij. En die gaan dan langzamer rijden. En raampjes gaan open met duimpjes eruit en zo. Dat is echt superleuk. En het is niet de eerste keer dat Nina Dordrecht opflirt met een muurschildering. Zo heeft zij ook de enorme muurschildering op de hoek van de Adelaarstraat in de Vogelbuurt geschilderd. Nou, ze levert gewoon heel mooi werk. Dus we dachten, het is belangrijk om de ondernemers over te halen om mee te doen. Want ze doen ook financieel mee. Om dan ook een goede kunstenaar te hebben. En wanneer verwacht je hier klaar te zijn? We zijn volgende week klaar. Dus we gaan nog wat laatste details hier aanbrengen. En ook aan de voorkant bij de gevel, daar komen nog wat extra elementen. En dan ergens volgende week zijn we klaar.